Het college van Dantumediel het een reerde beukplanten bij Christelijke Mavo de Saat. Dit was oantinken aan de squallen die het 100 jaar bestien het. Ek komt er nog een bankje bij de beam te staan. Ik ken nog een stukje, hè? Stukje nog? Ja, een stukje. Ja, perfect. In december, toen de Saat 100 jaar bestie, heb ik een wutsie signed en in dat wutsie heb ik de vergelijking maken tussen de BM en een BM. Als je een BM goed verzwart en op die voeding jouwen en natuurlijk ik water, dan groeit een BM. En de waddels worden grutter. En als ik zou het bij een squallen gaan, je jouwt de bij kennis mee. En die kennis heeft de bij ik wel nodig om te waddelen in de toekomst. Wat voor beroep ze ik uitvieren. En vooral een reerdebeuk, omdat een reerdebeuk toch ik een beetje statuur en allure jouwt. En het jouwt kleur in het landschap. En ieder bijen is ik uniek, dus ieder bijen jouwt ik kleur aan een mierskip. En vooral als ze ik groter worden en volwassen worden, jouwt ik kleur aan een mierskip. Dat het no planten wordt bij verwijs mij, want een beam is een blik naar de toekomst. Want uiteindelijk, daar hebben we krijgt gehoord dat ik al zijn is, de ben hij hier al hier een stuk fundament krijgen van de toekomst. En die beam die zal hier hopelijk over heel wat jaren nog staan. En dan jouwt dat een stukje herinnering. Dat is altijd het mooie van een beam die planten wordt bij een gelegenheid. Nadat de beam planten wie, waren alle vlaggen naar beneden hellen. Dit als symbool voor de definitieve sluiting van de Saat. Iedereen verder ook dank voor de aanwezigheid en alle